Welkom bij Haven TV. Elke dag varen schepen in en uit de Gentse haven en daar komt heel wat bij kijken. En om al die praktische zaken te regelen is er de scheepsagent. In en rond het Gentse havengebied zijn er heel wat agenturen en sommige grote bedrijven hebben zelfs hun eigen agentuur. Ik loop vandaag een dagje mee met David Vertongen van de scheepsagent L'Allemand om zo te weten te komen waar een scheepsagent nu precies voor zorgt. L'Allemand bestaat al sinds 1885. Als scheepsagent vertegenwoordigt L'Allemand de rederij en vormt de link tussen alle partijen die nodig zijn om het schip veilig te laten afmeren en om de vracht te lossen en te laden. David, waar ben jij mee bezig op dit ogenblik? Ik ben op dit moment het schip de Wilson Nant aan het inschrijven. Die komt naar Gent vanuit Kaliningrad voor te lossen, steel slabs. We gaan daar straks ook naartoe. En ik heb al informatie van de kapitein gekregen. Zijn laatste 10 havens, de afval die hij aan boord heeft en een crewlist. Ja. En ik moet dat ingeven in het Enigma havensysteem. Is dat een van je dagdagelijkse taken? Ja, dat klopt. Wij worden genomineerd of aangesteld door de scheepseigenaar om in zijn naam eigenlijk het schip hier te ontvangen in Gent. Maar daar stopt het niet bij? Daar stopt het niet bij. Dus in het Enigma havensysteem gaan we alles gaan bestellen. Dat gaat van loodsen tot sleepboten tot vastmakers, maar ook drinkwater. Wij moeten ook melden wat voor afval dat hij bij heeft. Wij moeten ook melden hoeveel personen dat er aan boord zitten. En dat gaat zomaar door. Dus met alle praktische zaken kunnen ze bij jullie terecht? Met alle praktische zaken moeten ze bij ons terecht. Hebben jullie contact met het havenbedrijf? Ja, dat gaat dan vooral over vragen over wanneer het schip gaat toekomen, maar ook op welke positie dat hij moet liggen. Het schip is nu aan het aanmeren. Wij gaan moeten vertrekken, want we willen natuurlijk op tijd zijn bij de kapitein. Kan ik mee? Tuurlijk. En dit moet ook mee, denk ik? Ja, dit is voor de kapitein. Ze zijn de gangway nu aan het uitzetten, zodat wij veilig aan boord kunnen. Met de helm natuurlijk. Ja. Je ziet ook al de man met de Nederlandse nummerplaat. Dat zijn aanleveringen van proviant. Ja. En ik ga aan boord voor alle aankomstformaliteiten te regelen. David zal als waterklerk bij de kapitein polsen of er nog vragen of problemen zijn die hij kan oplossen. En dan wordt David alweer op een ander schip verwacht. Hallo David. Yes, captain. Good afternoon. I will board your vessel very soon, captain. Yes, I'm on my way. See you in a few minutes, captain. Bye bye. We vertrekken naar de Gent Coal Terminal, waar de FSL Spey afgemeerd is. Het schip komt uit de Verenigde Staten en het heeft wood pallets mee die hier gelost worden voor de Electrabel-fabriek voor elektriciteit te maken voor Gent. Ah ja. We gaan aan boord? Ja, we gaan aan boord. En jullie hebben al dingen gedaan voor dit schip ook? Ja, we hebben het schip moeten binnenbrengen met loodsen, met sleeboten, met vastmakers. We hebben de kaai hier moeten reserveren. We hebben de stouwer natuurlijk op de hoogte moeten stellen. De kapitein had ook drinkwater gevraagd, dat hebben we ook geregeld. Er zijn ook een paar crewmembers van boord gegaan, terug naar huis. En er zijn er ook een paar nieuwe terug opgekomen. Dus daar hebben we taxis voor moeten regelen, visums voor moeten regelen. En eigenlijk alles een beetje de goede huisvader voor het schip zijn. Wat was het probleem hier? Een van de problemen was dat de zeekaarten niet up-to-date waren. Wij hebben de zeekaarten dan besteld en die worden deze middag natuurlijk aangeleverd. En dan kan het schip vertrekken zonder probleem. David, is jouw taak nu ten einde? Nee, het schip is nog aan het lossen. Dus afhankelijk van de weersverwachtingen weten we wanneer het schip klaar gaat zijn. En wij moeten nog de nodige papieren in orde maken voor de kapitein. Een logboek maken, een soort van port clearance geven dat hij mag vertrekken vanuit de haven van Gent. En daar gaan we nu aan beginnen. Veel succes. Dankjewel. Zo, dit schip is veilig en wel afgemeerd en is ondertussen volop aan het lossen. De taak van de agent zit er hier dan misschien wel op, maar hij is ondertussen al naar een nieuw schip dat zijn hulp nodig heeft. Zo zie je maar, het leven in de haven staat nooit stil. Ik ben Sander Darte, ik ben verantwoordelijk voor de logistieke operaties binnen 100 Europe en ik was projectleider bij het automatiseringsproject van de AGV's. AGV's, dat betekent Automated Guided Vehicles. Dat zijn in feite vorkliften, lasergestuurde vorkliften, die zonder bestuurder autonoom de goederentransporten voor hun rekening nemen binnen de magazijnen.
De toestellen zijn voorzien van veiligheidsscanners en bluespots. Een bluespot dat is een blauwe lamp die ervoor zorgt dat een voetganger of machinebestuurder steeds het toestel ziet aankomen, ook als hij vanuit een dode hoek komt. Deze AGV's die krijgen hun transportopdrachten via onze medewerkers van het magazijn. Die moeten op basis van het scannen van een aantal barcodes de opdracht ingeven. En via onze radiofrequentiesysteem krijgt zo'n robot de opdracht. En die weet dan perfect waar dat die een palet dient op te halen en waar dat die een palet dient af te zetten. We hebben 6 AGV-robotten die samen meer dan 500 transportjobs per dag afwerken. Ze hebben elk een autonomie van 14 uur en leggen elk gemiddeld 30 kilometer per dag af. Honda heeft er steeds voor gekozen om te innoveren en vernieuwende systemen te gebruiken en daar zijn we heel trots op. In ons magazijn geldt ook nog een laatste gouden regel: de AGV's hebben steeds voorrang.